Super leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Mijn naam is Sabrina. Ik heb weer eens een shoplog voor jullie. En voor mijn gevoel is het echt veel te lang geleden. Ik vind het ook wel een beetje raar en gek om tijdens deze periode een shoplog te maken van een fysieke winkel. Want de meeste winkels zijn eigenlijk gesloten. Ik was ook een beetje aan het twijfelen of ik deze video wel of niet moest maken. Maar ik heb op Instagram een poll geplaatst. En meer dan 92% zei van sap, doe gewoon lekker die shoplog. Want het is altijd wel leuk om een beetje inspiratie te krijgen. Dus vandaar dat ik deze shoplog maak. Hierbij wil ik jullie niet gaan aanmoedigen om massaal naar de winkels te gaan. Want je kan natuurlijk ook online shoppen. Dus mocht je benieuwd zijn naar mijn nieuwste aankopen van The Action en Hema, kijk dan vooral verder. Voordat ik reacties krijg van maar Sabrina, waarom ga je dan überhaupt naar The Action en naar de Hema tijdens deze periode? Heb je dan wel echt dingen nodig? Ja en nee. Ik had al dingen op mijn wishlist staan van die ik nog wilde inslaan. Dus ik dacht, weet je, ik ga gewoon in één keer naar beide winkels. En ik haal alles wat ik wilde halen. En dan hoef ik voorlopig er niet meer heen. Want normaal gesproken kom ik echt wekelijks, meerdere keren per week wel bij die winkels. Maar nu probeer ik het eigenlijk te verminderen tot bijna niet te gaan. Ik had behoefte aan een nieuw schrift. En jullie weten, ik heb zoveel notitieboekjes. Maar al mijn notitieboekjes zijn A5 formaat. Ik wilde heel graag een collegeblok van A4 formaat. En ik zag dat de Hema hele leuke hadden. Ik vind deze heel erg fijn omdat er verschillende tabbladen in zitten. Dus dan kan ik heel overzichtelijk aantekeningen maken voor notities van alle vakken die ik heb. Mijn school gaat gewoon door tijdens deze coronacrisis. Maar dan online. En ik merk dat ik het heel erg fijn vind om lekker veel papier voor mijn neus te hebben. Ik kan ook dingen typen. Maar ik merk als ik dingen opschrijf dat ik gewoon veel fijner vind. En ik ben ook van plan om dingen heel mooi te gaan noteren. Dus vandaar dat ik dit collegeblok heb gekocht. Ik heb weer heel veel zin en heel veel inspiratie om creatief bezig te gaan zijn. Dus ik heb een scrapbook gekocht. De bedrukking die hierop staat spreekt me heel erg aan. Namelijk een plant. Ik hou heel erg veel van planten. En daaronder staat ook een tekst, namelijk I clear the air for you. Dit scrapbook bevat ruim 40 pagina's. Ja, 40 pagina's. En het is best wel dik papier. Dus als je iets opschrijft, drukt het er hopelijk niet doorheen. Daar ga ik tenminste van uit. Dat het gewoon helemaal top is. En het lijkt me leuk om wat foto's erin te plakken. Herinneringen. Ik heb in huis een bak met allemaal leuke prutseltjes. Bonnetjes, kaartjes die ik graag wilde bewaren. En ik denk dat het leuker is om dat in een boek te plakken. In plaats van dat het gewoon random in een doos ligt. Dus dit wordt een projectje voor ergens deze periode. Voor de zoveelste keer, maar dan ook echt, heb ik opnieuw een bullet journal gekocht. Ik ben helemaal weer in de creabeeënbui. Maar nu heb ik weer een ander idee ervoor. Want ik wil namelijk op een hele andere manier gaan journalen. En als ik iets nieuws wil doen, dan wil ik ook iets nieuws gaan aanschaffen. Dus ik heb deze bullet journal heel erg simpel. En nu ga ik oprecht stoppen met boekjes aanschaffen. Ik denk er nu wel twee keer over na. Niet dat ik denk van, oh, dit is een leuk boekje, ik koop het gewoon. Maar ik heb er dan gewoon al gelijk een idee mee. Voorheen was het zo van, ja, ik vind het leuk en ik zie wel wat ik ermee doe. Maar nu heb ik al echt een plan van aanpak gemaakt in mijn hoofd dan. Om een beetje in de plantenstijl te blijven, heb ik ook nog stickers gekocht met plantjes. En dit gaat zeker in mijn scrapbook komen, want dan komt dat element van planten lekker in de binnenkant nog terug. En dan heb ik nog één ding van de Hema, namelijk plakstiften. Want als ik met mijn scrapbook bezig ga zijn, heb ik wel lijm nodig. Dus vandaar deze plakstiften. Dan hebben we een aantal dingen van de Action. Ik probeer zo min mogelijk onnodige spullen aan te schaffen. Want ik vind het gewoon niet meer leuk om mijn huis helemaal vol troepjes te hebben. Het moet wel nuttig zijn. Of ik moet er wel echt blij van worden. Nou, waar ik zeker blij van word, is deze aankoop. Het is namelijk tandpasta, Colgate, Max White. Ik koop deze altijd daar. En mijn tandpasta was bijna op. Dus ik dacht, nou, het is daar een stuk goedkoper. Dus ik koop deze. Dan geurkaarsen. Helemaal in mijn stijltje. Ik word er ontzettend blij van als ik ernaar kijk. Je kan nooit genoeg geurkaarsen in huis hebben. En ik vond deze ook wel een beetje, ja, lenteachtig. Neusstrips zijn dingen die ik echt op wekelijkse basis gebruik. En ik heb twee favoriete neusstripmerken. De neusstrips van Kruidvat zelf, gewoon huismerk. En Biore. En Biore is best wel aan de prijzige kant. Iets van 7, 8 euro. En dat voor 6 neusstrips, dat vind ik best wel duur. Maar bij de Action was het echt vele malen goedkoper. Dus ik dacht, ja, hallo, dit moet ik echt even daar gaan kopen. Want
ik ga dit toch gebruiken. Dus hier ben ik heel erg blij mee dat ik dit heb gekocht. Ik ben een en al in de self-care mood nu. Ik hou ontzettend veel van uiterlijke verzorging. Ik vind het gewoon fijn om er verzorgd uit te zien en gewoon met verzorging bezig te zijn. We hebben hier een haarmasker. En vaak zijn haarmaskers mega prijzig. Dus mijn gouden tip, mocht je al bij de Action zijn en een haarmasker nodig hebben, check daar even de haarmaskers. Daar zijn de prijzen gewoon echt heel chill. Maar ik heb deze nog nooit gebruikt. Maar ik vond de vormgeving van de verpakking al heel erg leuk. En als een product een hele mooie vormgeving heeft, spreekt dat mij toch wel extra aan. Het is maar een vormgeving, maar als het gewoon leuk eruit ziet, dan is dat mooi meegenomen. Dit product kan je eigenlijk voor twee dingen gebruiken. Als make-up remover en als haarmasker. Ik heb al verschillende haarolieën en make-up removers. Maar ik ben heel erg benieuwd of dit ook zal werken als haarmasker. Dan had ik ook nog een nieuwe deo nodig, want mijn deo was op. En ik haal altijd, maar dan ook echt altijd, Dove deo. Het komt bijna niet voor, soms, niet altijd, maar het komt bijna niet voor dat ik een ander merk koop. Omdat ik hier gewoon aan gewend ben en ik merk dat dit gewoon werkt en dat ik hier geen irritatie van krijg. Alleen deze heb ik dan nog niet gehad. Dit is de Sensitive Fragrance Free Moisturizing Cream, 48 uur. Nou, helemaal prima. Ja. Ik ruik inderdaad geen geurtje. Ik heb hier een schaaltje en ik hou ervan om mijn sieraden in mooie schaaltjes te doen of kleine prulletjes. Maakt eigenlijk niks uit wat het is, ook al is het alleen voor de sier. Ik vind zulke schaaltjes heel erg mooi. Regelmatig wissel ik met mijn kamerdecoratie. Dus ik vind het wel leuk om ook mijn sieradenplekje elke keer te vervangen. Ik heb al een idee waar ik dit neer ga zetten. Ik ben echt blij dat ik nu heb geleerd om doelgericht te gaan shoppen en niet shoppen puur om te gaan shoppen. Ik had thuis al helemaal bedacht wat ik wilde kopen en toen was ik bij de winkel en toen had ik alles gehaald. Dus dat vond ik wel fijn. Omdat ik toch in de creatieve bui ben, heb ik waterverf gekocht. En dit is niet zomaar waterverf, dit is metallic verf. Ik was eigenlijk op zoek naar pastelkleurige verf. Maar dat kon ik niet vinden bij de Action. Misschien verkopen ze het al helemaal niet. Je kan natuurlijk wel pastelkleurtjes zelf maken door te gaan mixen met verf. Maar toen zag ik dit. Toen dacht ik, oh, dat is misschien nog wel leuker. Dus ik heb dit gekocht. We hebben een palet met wat natuurlijke tinten. Zoals champagne, gold, rust, silver, bronze en copper. En we hebben hier white, champagne. Oh, we hebben twee keer champagne. Light pink, lilac, rose gold en lime. Ik ben benieuwd of deze kleurtjes mooi overkomen op canvas. En anders is het een miskoop geweest. Dan is dat ook niet heel erg. Het was maar 99 cent per stuk. Maar wie weet is het leuk en kan ik hier lekker creatief mee bezig zijn. Toen ik bij de haarproducten ging kijken, toen zag ik ook een plank met allemaal haarspeldjes en zo. Dus ik dacht, nou, ik ga daar even koffie loeren. En toen zag ik deze. En ik vind deze zo ontzettend leuk. Vaak doe ik niet echt iets met mijn haar. Maar ik vind het af en toe wel leuk om er een speldje in te schuiven. Of iets in die richting. En we weten allemaal dat de kwaliteit van de Action niet spectaculair is. Maar voor een keertje kan het geen kwaad. Zo. Ik denk dat ik het speldje gewoon inhoud. En dan zijn we aangekomen bij mijn laatste aankoop. En dit was wel een klein beetje een impuls aankoop. Namelijk een to-do-lijst. Alsof ik niet genoeg boekjes heb waar ik mijn to-do-lijst in opschrijf. Maar ik vond deze heel erg mooi. En eigenlijk een perfect formaatje om op mijn bureau te leggen. Want mijn bureau is mega vol. Ik heb heel veel dingen daarop liggen. Eigenlijk zijn de aantal bullets die erop staan precies goed. Want ik moet er echt op gaan letten dat ik niet te veel op een dag inplan. Want dan is het niet haalbaar. Maar hier kan ik aardig wat dingen opschrijven. Dus dat is wel heel erg fijn. Dit waren dan mijn nieuwste aankoopjes. Allemaal aankopen waar ik heel erg tevreden mee ben. Of erg nieuwsgierig naar ben. Want jij, ik weet nog niet of ik tevreden zal zijn met deze twee producten. Omdat ik het nog nooit eerder heb gebruikt. Maar het zijn wel allemaal producten die ik graag wilde aanschaffen. En soort van nodig had. Ik merk tijdens deze periode, daar moet ik wel eerlijk over zijn, dat ik merk dat je eigenlijk niet zoveel dingen echt nodig hebt, zeg maar, qua basisbehoeften. Het enige wat op dit moment voor mij boeit is de supermarkt, want ik wil gewoon dagelijks kunnen eten. Maar dit zijn allemaal extraatjes. En dat moet eigenlijk ook gewoon zo blijven. Het is oké als je bepaalde dingen
niet kan doen, kan kopen. Maar ik ga met mezelf nu wel afspreken dat ik tijdens deze periode niet meer naar een fysieke winkel ga. Mits het een supermarkt is of een drogisterij. Maar voor de rest ga ik alles online bestellen. En ik raad jullie aan om dat ook te gaan doen. Want mijn ervaring nu in een fysieke winkel is niet positief. Mensen houden zich niet aan de maatregelen. Nou, sommigen wel, maar over het algemeen luisteren mensen er niet naar. En ik ben zo'n persoon die me echt altijd aan de regels houdt. Ik ben echt heel erg netjes wat dat betreft. Maar ik vind het gewoon vervelend om naar buiten te gaan. Ik hoop dat jullie deze shopvlog toch wel leuk vonden om te zien. Dat jullie misschien wat inspiratie van hebben gekregen. Laat me vooral weten hoe jij je tijdens deze periode vermaakt. Ik ga me heel erg vermaken door creatief bezig te zijn. En wie weet komen er weer bullet journal video's of scrapbook video's. Als ik een beetje mijn draai erin heb gevonden, dan lijkt het me heel erg leuk om dat met jullie te delen. Doe vooral een duimpje omhoog als je deze video leuk vond. En laat ook vooral hieronder in de reacties achter welk item jij uit deze shopvlog het leukst vond. En dan wil ik je bedanken voor het kijken en hopelijk tot de volgende keer. Doei!